Shalom. Dat hoef ik niet te vertalen. Moet ik trouwens vertalen? Als u allemaal Engels verstaat, dan hoef ik dat natuurlijk niet te doen. Toch wel, ik zie van ja. Okay. Ik zal mijn best doen, oké. Okay. Greetings from Holland, Michigan. De groeten uit Holland, Michigan. Where we have hundreds of thousands of tulips planted on our streets. Honderdduizenden tulpen zijn er geplant in onze straten. And we have a large festival with our high school students who wear Dutch costumes and wooden shoes. We hebben prachtige feesten met onze middelbare scholieren die Nederlandse kostuums dragen en klompen. Wij dragen ze niet, maar zij wel. And the Dutch settlers in America celebrate their land and culture. De Nederlanders van afkomst die vieren hun afkomst en hun cultuur. I happen to be 100% Norwegian American. Ik ben toevallig voor 100% een Noorse Amerikaanse. And yet the people in my town have let me live among them, and it has been fine. En toch hebben de mensen in mijn stad toegelaten dat ik er ben. Het gaat prima. So I have felt very at home among you all. Dus ik voel me erg thuis tussen u allemaal. As I've traveled around the world for my first visit to the Netherlands. Ik heb de wereld rondgereisd voor mijn eerste bezoek naar Nederland. So, what I want to speak with you tonight is how we are all getting to know our Rabbi Jesus in his original context better and better. Waar ik het over wil spreken vanavond is de rabbi Jezus in zijn oorspronkelijke context. Daar gaan we het over hebben. Let me explain to you how I tell my own Norwegian American people about Rabbi Jesus. Laat ik u zeggen hoe ik mijn eigen van afkomst Noorse Amerikaanse mensen vertel over rabbi Jezus. Many of us have this picture on our walls. Veel hebben deze plaat op hun muren. It was painted by a Finnish American who lived in Chicago back in the 1950s. Door een Finse Amerikaan gemaakt in de 19e eeuw. And to myself and to many people, we love this picture because he's so familiar. Ikzelf en veel mensen houden van dit plaatje, deze afbeelding, omdat hij zo vertrouwd is. He has nice blue eyes. Hij heeft mooie blauwe ogen, die had hij natuurlijk niet. And he has blonde hair, blond haar. Like he's been to the salon, like I have. Alsof hij bij de kapper is geweest, zoals ik dat heb. But he doesn't look very Jewish. Maar hij ziet er niet echt erg Joods uit. Okay. A few years ago, I bought a little ceramic sculpture. Een paar jaar geleden kocht ik een klein keramiek beeldengroepje. And there you can tell that the people are very different ethnically than this Jesus. Je ziet dat deze mensen er etnisch heel anders uitzien dan dit beeld van Jezus. You see the woman who has brown braids in her hair. Je ziet die vrouw met bruin haar. And you see Jesus looks a little different than the Jesus who lives among the Norwegian Americans. En je ziet Jezus die er anders uitziet dan die tussen de Noorse Amerikanen. But in the past 20 years, what has enriched my life the most is when I go back and I have learned more about Jesus in his own original setting. Wat mij de laatste 20 jaar het meest verrijkt heeft, is terug te gaan naar Jezus om hem te zien in zijn originele context. I praise the Lord that the Lord said, "Go and take the make disciples of all the nations." Ik prijs de Heer dat hij gezegd heeft: ga, maak alle volken tot mijn discipelen.
And that means to go to Netherlands and America and Nederland, to Peru Amerika, Peru, and to Norway. Noorwegen zelfs. But now the challenge and what's most enriching is to come back home. Maar wat nu de uitdaging is en ook erg verrijkend is om terug te gaan naar huis. And discover Jesus' life and his land and his people. En Jezus te ontdekken in zijn leven in het land en tussen zijn volk. So for the past 20 years I've been writing books about this very subject. De laatste 20 jaar heb ik boeken geschreven over dit thema. Okay. How many of you have been to Israel? Hoeveel van u zijn er in Israël geweest? Almost all of them. Okay. If you went back in 1999, you would have maybe called this the Pool of Siloam. Als je in 1999 geweest bent, dan zou je dit waarschijnlijk de vijver van Siloam genoemd hebben. Okay. But only about 5 years later, they discovered the real Pool of Siloam. Maar pas 5 jaar geleden hebben ze de echte vijver van Siloam ontdekt. This describes my passion about understanding Jesus's Jewish context. En dat beschrijft mijn passie van het ontdekken van Jezus in zijn Joodse context. In just the past few decades, there have been enormous discoveries made about the culture and the Bible. De laatste tientallen jaren zijn er geweldige ontdekkingen gedaan over de cultuur in de Bijbel. And I feel like the Lord is calling me to share with the rest of my world all of these new discoveries with you. En ik voel het als een roeping van God om dit met u te delen, wat ik ontdekt heb, ook vanavond. Okay. So, some of you might know already, but I'm going to give you a little reminder of what it meant that Jesus was a Jewish rabbi. Een kleine herinnering aan datgene dat u misschien al wel weet, namelijk dat Jezus een Joodse rabbi was. I grew up in a very nice Lutheran home, and all of the things I'm going to tell you were a little surprising and maybe shocking to me in my Lutheran Ik ben in world. een echt goed Luthers huis thuis opgegroeid. En alles wat ik ga vertellen was in het begin behoorlijk schokkend voor me. Okay. The fact that Jesus was actually an observant Jew who kept kosher and lived by the law. Het feit bijvoorbeeld dat Jezus een Jood was die de traditie nauw nam, de wetten van kosher leven enzovoort. That's its own lecture, but let me keep going from I think most of us probably are aware of this already. De meesten van ons weten dit wel, denk ik, zijn zich ervan bewust. Ik ga er niet verder op in. Okay. He was a brilliant rabbi who told parables with the absolute finest of the rabbinic teachers. Hij was een briljante rabbijn die gelijkenissen vertelde als de beste rabbijnse leraren. He traveled and taught and had disciples, which was actually a tradition that had already begun before his time. Hij reisde door het land, hij onderwees, hij had discipelen. Dat was al begonnen voor Jezus. Er waren dus ook andere rabbijnen die dat deden. But it's actually convicting to learn that this can teach us about what is expected of us as his disciples. Maar het overtuigt ons dus wat het betekent om te leren als zijn discipelen. Jesus interacted with the early Jewish discussions going on in the first century. Hij nam deel aan de vroege discussies in de eerste eeuw, de vroege rabbijnse discussies. And I will talk about this later, but the most convicting thing to me Zal ik het later over hebben, maar wat mij het meest overtuigd is, was that he expected his listeners to know their Bibles, our Old Testament, quite well. Dat hij dus verwachtte dat zijn leerlingen de Bijbel, wat wij het Oude Testament noemden, heel goed kenden. I'll talk about that later. Daar kom ik nog op terug. Okay.
what was a rabbi and what was expected of disciples? Wat was een rabbijn en wat werd er verwacht van zijn discipelen? Well, a rabbi had a mission, and that was to teach people how to live according to the Bible. Een rabbijn had een opdracht, een roeping, en dat was zijn leerlingen onderwijzen te leven volgens de Bijbel, de Torah. The Torah, yes. How God was teaching his people how to live the way he really wanted them to live. Hoe God ze onderwees, zijn volk onderwees, hoe ze echt moesten leven naar zijn wil. And he did this not by just lecturing, but by demonstrating by his own life how to live. Hij deed niet alleen maar door een lessen te geven, maar door het echt te demonstreren in zijn eigen leven, duidelijk te maken in zijn eigen leven. A rabbi also wanted to raise up disciples in order to teach and raise up more disciples. Een rabbijn had ook als opdracht om leerlingen op te voeden, zodat zij ook weer nieuwe rabbijnen, nieuwe leerlingen konden opvoeden. So you hear about other teachers having 2 or 3 disciples who were learning to become teachers themselves. Je leest dus over rabbis die 2 of 3 leerlingen hebben, die zelf ook weer leerlingen krijgen. And that's what should teach us a little bit about what our job is supposed to be. Dat leest dus ook een beetje wat onze taak is in het voorbrengen van discipelen. Okay. So if you remember in your Gospels, you remember that often we hear about the disciples wandering from town to town with Jesus. Je kent de evangelie en we lezen dan vaak dat ze met Jezus van plaats naar plaats trekken. And this was part of tradition of not just studying in a classroom, but living with a teacher. Dat was dus deel van de traditie om niet in de klas te gaan zitten, de ruimte van de klas, maar met een leraar onderweg te zijn en zo te leren. So they woke up together and they ate lunch together and they traveled and they went to bed. Dus ze werden gelijk samen wakker en ze gingen onderweg, ze aten samen. And in this way they learned not just his teachings but his lifestyle. Op deze manier leerden ze niet alleen maar zijn onderwijs, maar ook zijn manier van leven. I ask myself, do I spend my day with my rabbi Jesus? En ik vraag mijzelf dus af, breng ik mijn dag door met mijn rabbi Jezus? Meditating on his words and living with him at my Zijn side. woord overdenkend en met hem levend. Jesus and his disciples would travel from town to town, expecting people to open their homes and feed them as they taught. Hij trok dus van stad tot stad, van plaats tot plaats met zijn discipelen. En dan verwachten ze dat de mensen de deuren voor ze openden, zodat ze met ze konden eten en ze onderwijzen. So his disciples participated in his life and helped him in his ministry. Dus de discipelen die namen deel aan zijn leven en hielpen hem in zijn bediening. In a sense, they were his servants and his apprentices. In zekere zin waren ze zijn dienaren en zijn leerlingen. People, forget that. They would travel and watch as he taught in synagogues or in fields or in the open or in the market. Ze zagen dus hoe hij leerde in de synagoge of onderweg in het open veld of op de markt. Mm-hmm. And so they experienced life as they were learning alongside of him. Dus ze ervoeren het leven terwijl ze met hem onderweg waren, met hem leefden. Okay, and the ultimate goal was that they were going to be living like him in order to form others to become like him. En het uiteindelijke doel was omdat dat ze net als hij gingen leven en dan ook weer discipelen zouden vormen. Okay. Ultimately, it was not just that they were supposed to be able to
quote all of his words, but that they were supposed to imitate and become like him in character. Het ging er niet alleen maar om dat ze zijn woorden konden citeren, maar dat ze hem navolgden, dat ze hem als het ware imiteerden in hun manier van leven, hun karakter. Zijn karakter. To me, this had enormous implications about what the gospel really meant. Voor mij had dat geweldige implicaties voor wat het evangelie echt betekent. Because I used to see the gospel as only being about information about Jesus. Ik heb het evangelie altijd beschouwd als alleen maar informatie over Jezus. But it's that, but it's really more about transformation, about us into becoming Christ-like disciples Maar of Rabbi het is Jesus. veel meer. Het gaat erom dat we getransformeerd, hervormd worden om op Jezus te gaan lijken en hem na te volgen. Okay. You can hear this even in some of this idea of the character being important. You can hear it in quotation. Je kunt dat in citaten duidelijk tegenkomen. If the teacher is like an angel of the Lord, they will seek Torah from him. If not, they will not seek Torah Als from dus him. de leraar als een engel van de Heer is, dan zullen zij de Torah van hem zoeken, leren. En indien niet, dan zullen zij geen Torah van hem leren, zoeken. The essence was to transmit his character to his Dus de listeners. essentie was, het wezen was om zijn karakter als het ware over te dragen aan de leerlingen. So consider as you're studying and living your life, am I imitating my rabbi? Dus vraag je af, als je studeert, als je je leven leeft, stel je dan de vraag, volg ik mijn rabbi na? Okay. Another fascinating thing I learned about disciples and rabbis was that it was supposed to be an intimate relationship like a father and a son. Een ander ding dat ik ontdekt heb, dat ik leerde, was dat het in de relatie tussen een rabbijn en zijn leerling bijna ging om een soort van vader-zoon relatie. They said, just as a candle does not light another candle unless they come close, so a rabbi does not teach his disciples unless they're close. Zoals een kaars, een kandelaar alleen maar aangestoken wordt als er een andere dichtbij komt, zo kunnen dus de leerlingen alleen maar gevormd worden als ze dicht bij de rabbijn leven. Consider, do you have a close relationship where you learn from Jesus as you walk each day? Vraag je dus af, heb je een echte relatie als je met Jezus bij je leven van elke dag? Or here's another quotation. Een ander citaat. Your father brought you into this world, but your rabbi brings you into the life of the world to come. Je vader heeft je in deze wereld gebracht, maar je rabbijn brengt je naar het leven van de komende wereld. Imagine. Oh, Stel je voor. I read that one. Okay. When you understand this relationship, it enriches my reading of the stories of the disciples in the Gospels. Als je deze relatie realiseert, dan heeft het mijn lezen van de omgang van Jezus met de discipelen verdiept. You think about when Peter said to Jesus, if everybody else denies you, I will never deny you. Denk bijvoorbeeld als Petrus zegt, als iedereen u verloochent, zal ik u geen zins verloochenen. Even if Jesus was not an extraordinary, the ultimate rabbi, if he was just a human rabbi, Peter was expressing his great devotion for his rabbi. Zelfs als Jezus dus niet een hele uitzonderlijke rabbijn was, sprak Petrus toch zijn hele bijzondere verbondenheid uit met rabbi Jezus. And so you can, when you read how when he betrayed Jesus and he went outside and was crushed and he wept, you understand how terrible it was. Toen hij dus Jezus verraden was en naar buiten ging en bitter weende, dan kun je je voorstellen wat er met Petrus gebeurde op dat moment, hoe hij eraan toe was.
Or when you think of Judas, who betrayed Jesus. Als je denkt aan Judas die Jezus verraden heeft. Even if Jesus was just his own human, regular rabbi. This was, go ahead. Als Jezus alleen maar zijn gewone menselijke rabbi was. It was absolutely unthinkable how horrible it was to betray your rabbi. Het was absoluut ondenkbaar hoe vreselijk het was om je rabbi te verraden. So just having these details from what it was like in the first century adds life and depth to my reading of my scriptures. Dus al deze details uit de eerste eeuw hebben mijn geloof en mijn leven met Jezus verdiept en versterkt. Especially when you consider that Jesus's main, the Great Commission, his great command to us was to go and make disciples ourselves. Zeker als je bedenkt dat het de grote opdracht van Jezus was om uit te gaan en zelf ook discipelen te maken. We have to consider how much are we like his utterly dedicated disciples and how much are we living our lives to teach dus them moet je like us. afvragen in hoeverre zijn we alleen maar voor het uiterlijk volgelingen van Jezus of zijn we echt volgelingen, navolgers van hem. Okay. Now I realize that we're called to follow Christ as his disciples. We realiseren ons dus dat we geroepen zijn om Jezus als discipelen te volgen. Okay. And let's see, not just teaching, but imitating and becoming like Christ at all times. Niet alleen maar onderwijs geven, maar imiteren, navolgen en als Christus worden. Okay. I want to shift. This is learning about disciples is one of the most important things I've learned about Jesus' Jewish context. Dus leren over de discipelen is een van de belangrijkste dingen die ik heb geleerd over Jezus in zijn Joodse context. But I want to tell you about the other most important thing I've learned about Jesus' Jewish context. Maar nog iets wat ik geleerd heb over de Jezus in zijn historische Joodse context. Okay. It was a personal answer to me after I had struggled with doubt about Jesus's historical Het was dus een persoonlijk antwoord voor mij toen ik twijfelde, geworsteld had met de vraag of Jezus wel een historische persoonlijkheid was. In the 1980s, I was in college and my professors doubted that the New Testament had much to teach us at all. In de jaren 80 ging ik naar de universiteit en mijn professor twijfelde eraan of Jezus überhaupt wel bestaan had. I was happy to study my Bible, but yet their conclusions were that it was all written late and full of fables. Ik genoot er dus van om een Bijbel te lezen, maar volgens deze profeteren was het allemaal veel later opgeschreven en vol met fabels. Okay. And the way my professors saw it is that if you understood the Jewish Jesus, this was completely different than the Christ of Christian faith. Deze professoren die dachten, als je de Joodse Jezus bestudeert, dan is dat heel iets anders dan de Christus van het christendom. And the way they proved their point was to look at the New Testament. I'll start over again. You say half. Okay. Okay. They would compare the synoptic gospels, Matthew, Mark and Luke, with the rest of the New Testament. Zij vergeleken de synoptische evangeliën, Matthäus, Marcus en Lucas, met de rest van het Nieuwe Testament. And they would notice that Jesus's parables and his sayings there that sounded very Jewish
didn't sound as glorified as the rest of the New Testament. Zij vonden dus dat de parabels, het onderwijs van Jezus uit de evangeliën, veel meer Joods klonken dan wat er in de rest van het Nieuwe Testament werd gezegd. And so they said, maybe Paul believed he was the Messiah, and maybe the rest of the disciples did, but maybe Jesus didn't believe he was the Messiah. Zij zeiden dus misschien dat Paulus dacht dat hij de Messias was, misschien dat de andere discipelen dat ook dachten, maar Jezus zelf heeft dat absoluut niet van zichzelf gedacht. And so you can imagine, this is a little disconcerting to a person who wants to believe that Jesus is the Je Son kunt of je God. voorstellen dat dat nogal verwarrend is voor iemand die christen wil zijn, Jezus wil volgen. And so for years afterwards, I was plagued with the question they asked. Ik ben dus bezig geweest jaren met die kwestie, die vraag die ze gesteld hebben. Where do we actually see the Jewish Jesus claiming to be the Messiah? Waar horen we echt dat de Joodse Jezus zegt van zichzelf dat hij de Messias is? About 10 or 15 years later, I signed up for a seminar at my church about the Jewish context of the Bible. Een jaar of 10 later tekende ik in voor een seminar in mijn kerk over de Joodse context van het Nieuwe Testament. And I was utterly surprised that the person teaching there had a very different understanding of Jesus and his claims. Ik was nogal verbaasd over het feit dat degene die die les gaf een heel ander idee had over Jezus en zijn claim de Messias te zijn. He had been learning from Jewish scholars, Christian and Jewish scholars, who had been finding Jesus saying powerful things in a Jewish way. Hij had dus geleerd van Joodse en christelijke geleerden dat Jezus hele krachtige dingen zei. And in a very subtle, a subtle Jewish way, Jesus was saying important things in his, he was making claims in a very Jewish way. Op een subtiele manier maakte Jezus, op een hele subtiele Joodse manier, maakte Jezus claims. Zei hij. Okay. Let me tell you a little story to explain what I'm talking about. Laat ik een klein verhaal vertellen om uit te leggen wat dat betekent. How many of you know what this is? Wie weet wat het is? Okay. Qumran. Qumran, Yes. dat weten we allemaal. Bekend plaatje. Okay. Back in the 1940s, a Bedouin threw his rock and found these scrolls. In de jaren 40 van de vorige eeuw gooide een Bedouin een steentje en ontdekte daar die vazen in de grot. De rollen. These scrolls were, these incredibly important documents. The copies of the Bible, first century documents that all the scholars wanted to study. Er waren geweldige belangrijke handschriften, documenten, kopieën van de Bijbel van voor het begin van de jaartelling en alle geleerden wilden dat wel bestuderen, de Dode Zeerollen. But decade after decade went by and the text of the scrolls was unavailable to the scholarly community. Vele tientallen jaren gingen voorbij, maar de tekst van de rollen was onbereikbaar voor veel geleerden. And so there was a scandal. When are they going to release the manuscripts for the Dead Sea Scrolls? Dus het was een soort van schandaal wanneer ze uiteindelijk deze Dode Zeerollen vrijgeven voor studie. The scholar who was in charge of the Dead Sea Scrolls, he was an observant Jew, an older man named Emmanuel Tov. De geleerde die de leiding had bij het bestuderen van deze rollen was een oudere, praktiserende Jood, Emmanuel Tov. And he had a Christian student who was in his classes, whose name was Marty Abeg. Hij had een student in zijn klas, een christelijke student, Martin Abeg. And
And Emmanuel Tove told his classes there was one place where the text of the Dead Sea Scrolls was available. Hij zei dus dat er één plek was waar die door de zeerollen beschikbaar waren. There was some concordances of texts that were available in just a few libraries. In een paar boeken, bibliotheken, waren delen van de rollen beschikbaar. Marty Abegg used a little computer to reconstruct the text of an entire scroll, and he published it. Deze Marty die heeft dus op zijn computer een reconstructie gemaakt van de rollen, een deel van de rollen, en die heeft hij gepubliceerd. And Emmanuel Tove was outraged at the fact that he had revealed the Dead Sea Scrolls to the world. Emmanuel Tove was er helemaal ondersteboven van dat hij dus die rollen bekend gemaakt had aan de wereld. So, a few months later, after this happened, een paar maanden daarna, at a scholarly meeting, Emmanuel Tove and Marty Abegg were walking down the hall and they met each other. Een paar maanden later liepen ze allebei bij een zaal en ze ontmoetten elkaar. And Emmanuel Tove had one thing to say and one thing only. Emmanuel Tove zei maar één ding en echt alleen maar één ding. Banim gedalti verumamti. And that means... Dat betekent, ik heb zonen grootgebracht. In Hebrew. Yeah. I have raised children and brought them up. Yeah. And Marty Abegg said, I think that's from the Bible. En Marty Abegg zei, ik denk dat dat uit de Bijbel komt. Because he knew that this is actually a Jewish tradition, is to hint to the Bible and expect that people know the next verse. Hij begreep dat dit op een Joodse manier een hint was in de richting van de Bijbel en dat van degene die het hoort verwacht wordt dat hij ook het volgende vers kent. Does anybody know the rest of the verse here? Probably not. Weet iemand wat er komt verder? But they have rebelled against me. Yes. Ze zijn in opstand gekomen tegen mij. Isaiah 1:1. Dat is uit Isaiah. Okay, I have raised children and brought them up, but they have rebelled against me. Yes. Emmanuel Tove was letting the Bible rebuke Marty Abegg instead of doing it with his own mouth. Dus deze Emmanuel Tove liet de Bijbel deze Abegg vermanen en hij hoefde dat niet zelf te doen. Afwijzen. Come with me 2000 years earlier to another Orthodox Jew who did such a thing. 2000 jaar eerder, een orthodoxe Jood die iets dergelijks deed. Jesus was teaching on the temple, and the crowds were excited, and the children were dancing around. It was a wonderful day. Jezus onderwees in de tempel, de mensen waren enthousiast, kinderen dansten, het was een geweldige dag. And the priests in the temple were disgusted. En de priesters in de tempel vonden het niet zo geweldig. Okay, and they said, why don't you tell these children to shut up? Waarom zeg je niet tegen die kinderen dat ze hun mond moeten houden? And Jesus responded, Jezus antwoordde, haven't you never read, from the lips of children and infants you have ordained praise? Heb je het nooit gehoord dat de lippen van de kinderen hoe heet dat, lof verwaardigd hebt? Okay. And of course, the rest of this line comes from Psalm 8. Maybe you probably don't know. De volgende vers, de rest van deze vers, komt uit Psalm 8. And it says, because of your enemies, to silence the foe and the avenger. Vanwege uw vijanden, om de vijand en de wreker tot stilte te brengen. Okay. So, once again, Jesus expected he used the Bible to
give a powerful rebuke to his Hij gebruikte dus de enemies. Bijbel om een hele krachtige vermaning aan zijn tegenstanders te geven. Okay. What I call this is that Jesus had a habit of hinting Ik to noem scriptures. dat Jezus een gewoonte had om hints te geven. Okay. And as I was incredibly convicted and felt terrible. Let's see. I myself did not know much of my Old Testament very well. Zelf kende ik niet veel van het Oude Testament. I don't know if any of you other folks spend all of your time in the New Testament and never open your Old Testament. No, we do not. Okay, we do not. This in itself made me want to understand the scripture that he read, and that was the Old Testament. Dat maakte mij dus duidelijk, de schrift die Jezus bedoelde is het Oude Testament. Hij had geen andere Bijbel. We actually do the same kind of thing in our own culture. Wij doen hetzelfde natuurlijk in onze eigen cultuur. If you in your newspaper you saw the headline, Afghanistan will become another Vietnam. Je ziet de kop in de krant, Afghanistan zal het volgende Vietnam worden. Do you imagine that all the Vietnamese people are moving to Afghanistan? Begrijp je daaruit dat alle mensen van Vietnam naar Afghanistan verhuizen? Or you understand that Vietnam is referring to the war that we all remember very well. Of je begrijpt natuurlijk dat het verwijst naar de oorlog, de Vietnamese oorlog, die we ons allemaal goed herinneren. We expect educated people to know major events and important historical references. We verwachten natuurlijk dat mensen die onderwezen zijn, die opvoeding hebben gehad, onderwijs hebben gehad, meer zullen verstaan dan alleen maar de naakte gebeurtenissen. And in the same way, Jesus did the very same thing. Zo deed Jezus het op dezelfde manier. Okay. When I first heard this, that Jesus was hinting to his Bible, Toen ik dat voor het eerst hoorde, dat Jezus dus hints gaf naar de Bijbel, I actually did not believe it. ik geloofde het eigenlijk niet. How could he expect fishermen and farmers to know their Bibles so well as this? Hoe kon hij verwachten dat vissers en boeren hun Bijbel zo goed zouden kunnen kennen? Okay. There was he's a famous scholar now. His name is E.P. Sanders, who said the same thing. Er was een belangrijke geleerde, bekende geleerde, Sanders, die hetzelfde zei. I correct that. He actually was one of the people who said, I think Paul knew his Bible by heart. Ik moet even corrigeren. Hij zei, Paulus kende zijn Bijbel op deze manier, verwees ernaar. Hij heeft namelijk een boek geschreven over Paulus. Okay. When he lectured about this to Christian scholars, Toen hij lezingen gaf hierover aan christelijke geleerden, they were as skeptical as I was. ze waren even sceptisch als ik was. They said, highly unlikely. Dat geloven we eigenlijk niet. Or totally impossible. Helemaal onmogelijk. But there were a few Jewish scholars who said, of course he did. Maar er waren een paar Joodse geleerden die zeiden, natuurlijk heeft hij dat gedaan. Because it has been a part of traditional Jewish education for thousands of years to learn the Bible by heart. Duizenden jaren lang is dat onderdeel geweest van de Joodse manier van de Bijbel onderwijzen. Part of the reason why he said this was because when he was a child, he liked to memorize the Bible. Toen hij kind was, deze Sanders, toen hield hij ervan om gedeelten van de Bijbel uit zijn hoofd te leren. He liked to memorize poetry just for fun. En hij leerde ook gedichten uit zijn hoofd, alleen voor de aardigheid. But his teachers actually said, this is bad for your brain, don't do this. Maar zijn leraar zei, dat moet je niet doen, dat is slecht voor je hersens. And so part of the reason we don't recognize what Jesus is doing is because we don't learn to do it ourselves. Een deel dus van het gegeven dat wij niet begrijpen wat Jezus onderwijst, is dat wij het niet zelf doen. So our own education system says, quit memorizing.
Het onderwijssysteem vandaag zegt, je hoeft niet uit je hoofd te leren. And so I myself, I should say, have a PhD in biology. Ik heb een graad in biologie. I have learned by the Western rationalistic educational system. Ik heb helemaal gestudeerd volgens het westerse rationalistische studiesysteem. And which taught us about not to memorize, but to understand theoretically. Niet te memoriseren, niet het hoofd te leren, maar theoretisch dingen te begrijpen. Okay. And it's a very good system. Dat is een prachtig systeem. And yet, because it was different than Jesus' system, it causes us to not understand how he read his Maar omdat Bible. het dus anders is dan het systeem dat Jezus gebruikte, belemmert het ons in het verstaan, het begrijpen van Jezus' onderwijs. Okay. And most importantly, it causes us to miss some of the most important things he says about himself. Het verhindert ons om een paar van de meest belangrijke dingen die Jezus van zichzelf gezegd heeft niet te begrijpen. Okay. I want to show you. I want to show you some of the places where Jesus makes powerful claims to be the Messiah and the Son of God. Ik zal u een paar teksten laten zien waar Jezus heel krachtige verwijzingen maakt, claims doet dat hij de Zoon van God, de Messias is. By communicating to people through their scriptures. Door met de mensen het te hebben over hun schriften, heilige schriften. Or by showing you some of the hints that he was making. Ik zal een paar van die hints laten zien die hij maakt. Remember the time when John the Baptist sent some of his disciples to ask the question to Jesus. Herinnert het moment dat Johannes de Doper een paar van zijn discipelen naar Jezus stuurde. Are you the one who is to come, or should we look for someone else? Zijt gij degene die komen zijn zou, of verwachten we iemand anders? I always worried that they were giving up on Jesus. Ik dacht altijd dat ze daarmee het allemaal opgaven met Jezus. But actually, I think there's something else going on now. Maar er is iets anders aan de hand, denk ik. If you look at Matthew 11, that's Matthäus the 11, discussion. Daar gaat het over. That question is a reference to Malachi 3, verse 1. Dat is een verwijzing naar Malachi 3, vers 1 en 2. And the rest of the chapter. En de rest van het hoofdstuk. And Jesus' answer is a quotation or a reference to other passages that are related to this. En het antwoord van Jezus is een verwijzing naar andere passages die hiermee te maken hebben. What I would like to do is have you read Malachi 3, 1 to 4 in Dutch. Okay. Malachi 3. Okay, here. Thank you. Even opzoeken. Okay, last book. Yeah. Dank je. You knew that. Okay. Malachi 3. 3, vers 1, 2. Yeah. Malachi 3, vers 1 en 2. Zie, ik zend mijn bode die voor mijn aangezicht de weg bereiden zal. Plotseling zal tot zijn tempel komen de Heere die gij zoekt, namelijk de engel des verbonds die gij begeert. Zie, hij komt, zegt de Heere der Heerscharen. Doch wie kan de dag van zijn komst verdragen? En wie zal bestaan als hij verschijnt? Want hij zal zijn als het vuur van de smelter en als het loog van de blekers. In English, what you hear more than several places is it talks about the one who is coming. Het gaat dus in het Engels over degene die komt, die komende is. Did you hear that in this passage? Yeah. Yes. That was a messianic reference, the coming one. Dat was dus een verwijzing, een messiaanse verwijzing, degene die komt. When you read the passage going on, this Messiah is going to come with God's judgment. En als je dus verder leest, een stukje daarvan heb ik gelezen, dan zie je dat de Messias komt met het oordeel van God.
Okay. But Jesus says in response to John, Jezus zegt dus ten antwoord aan Johannes. The blind see, the lame walk, and leprosy is cured. De blinden zien, de lammen wandelen. En nog wat. De doven horen, de billen. Good. And let's look at Isaiah 35. Isaiah 35. Okay, you know this, okay? Jesaja 35, dat is een verwijzing van Jezus naar Jesaja 35. Dat even opzoeken. Okay, 3 through 6. Jesaja 35. Jesaja 35. Dan zullen, vers 5, dan zullen de ogen der blinden geopend en de oren der doven ontsloten worden. Dan zal de lamme springen als een hert en de tong van de stomme zal jubelen. En dat is dus wat Jezus ook zei tegen de discipelen. And so Jesus is also remembering prophecies about the coming of the Lord. Dus Jezus herinnert je ook aan profetieën die spreken over het komen van de Heer. And yet he sees it as a time of healing and miracles. Hij ziet het als een tijd van heling en van wonderen. And God showing his love to his people rather than judgment. Waar God zijn liefde aan zijn volk toont, veel meer nog dan zijn oordeel. When you realize that they are having this great discussion about their scriptures, it adds depth to the whole conversation. Als je dus denkt aan de hele discussie over de schriften, dan geeft dit een geweldige diepte aan het verstaan van de schriften. It's like an iceberg where you have 10% above the water and 90% below. Net als een ijsberg, 10% boven water en 90% onder water. Okay. Many scholars say that it wasn't that John the Baptist was doubting Jesus. Veel geleerden zeggen niet dat Johannes de Doper twijfelde aan Jezus. It was that he was wanting to push to goad Jesus into fulfilling his role in judging the enemies of Israel. Hij wilde Jezus dus eigenlijk uitdagen om zijn rol als de gekomen Messias te vervullen. And yet Jesus says, "Blessed is he who is not does not stumble on me." Jezus zegt dus, gezegend is hij die niet over mij struikelt. He's using his scriptures to say, John, I'm coming as the Messiah in a very different way than you think. Hij zegt dus tegen Johannes eigenlijk, ik ben de Messias, maar die komt op een andere manier dan jij denkt. I'm fulfilling all of God's promises, but in a different way than you realize. Ik vervul al Gods beloften, maar op een andere manier dan jij denkt. Okay. To me, this conversation. Yes. Okay. We'll keep going. No, okay. Go on. That's fine. Okay. This conversation with John is a very simple way to see that a deeper level of discussion is going on about the Bible. Het gesprek met Johannes is dus een hele makkelijke, eenvoudige manier om te zien hoe de verwezen wordt naar een dieper verstaan van de Bijbel. But if you look a little harder at Jesus's words, you find them sprinkled all over with these messianic images and pictures from the scriptures. Als je naar de woorden van Jezus kijkt, dan zie je dat ze eigenlijk doordrongen zijn van al deze messiaanse verwijzingen. Okay. There's many I could talk about, but I'm going to just focus on one of the most important right now. Ik zou er veel voorbeelden kunnen noemen, maar ik noem een van de belangrijke bekende voorbeelden. Okay. And you all remember the Good Shepherd. De goede herder. Okay. In John 10, I am the Good Shepherd. I know my sheep, and my sheep know me.
Johannes 10, ik ben de goede herder, ik ken mijn schapen en mijn schapen kennen mij. It's a wonderful, comforting image to all of us. Prachtig, vertroostend beeld voor ons allemaal. Maybe you think of Psalm 23. Je denkt misschien aan Psalm 23. Or maybe you remember a lovely picture of Jesus holding a lamb. Je denkt misschien aan een mooi plaatje van Jezus die een lammetje vasthoudt. But I think that Jesus might have been expecting people to remember Ezekiel 34. Maar ik denk eigenlijk dat Jezus erop rekent dat de mensen Ezekiel 34 zich herinneren. Daar gaat het over de herder namelijk. Okay, let's read Ezekiel 34, 10 and 11. Ezekiel 34, 10 en 11. Okay. Ja. Yep. 34. Ezekiel 34, 10 en 11. Zo zegt de Heere, dat is een boodschap tegen degenen die herders moeten zijn, maar het niet zijn. Zo zegt de Heere, ik zal die herders, ik eis mijn schapen van hen terug. En ik zal een eind maken aan dat schapenweiden van hen. De herders zullen niet langer zichzelf weiden. Ik zal mijn schapen uit hun mond redden, zodat die hun niet meer tot voedsel dienen. Want zo zegt de Heere, zie, ik zal zelf naar mijn schapen vragen en naar hen omzien, zoals een herder naar zijn kudde omziet, wanneer hij te midden van zijn verspreide schapen is. Zo zal ik naar mijn schapen omzien en ze redden uit alle plaatsen waar ze verstrooid zijn geraakt, op de dag van wolken en duisternis. In this passage you hear God rebuking the leaders of Israel because they are bad shepherds of his sheep. In dit gedeelte verwijt de Heere de leiders van Israël omdat ze slechte herders voor hun schapen zijn. And he makes a shocking promise that he himself will come to find his sheep and gather them together. En hij maakt een indrukwekkende profetie dat hij zelf herder zal zijn en zich over de schapen zal ontfermen. The implications are not just that God is sending a king like the son of David that everybody expected for a Messiah. De gedachte is niet alleen maar dat God een koning zal zenden als David, dus verwachten als de Messias, but that God himself would come to search after and seek his people. maar dat God zelf dus zou komen om zijn volk op te zoeken. In the book of John, you hear Jesus being very clear, I am the good shepherd. En het evangelie van Johannes zegt Jezus heel duidelijk, ik ben die goede herder. In the other gospels, you hear Jesus being more subtle, but saying exactly the same thing. In de andere evangeliën zie je dat Jezus meer subtiel ernaar verwijst, maar hij zegt hetzelfde. You remember the story of Zacchaeus, who... remember the great tax collector who repented of his... Ik ken de geschiedenis van Zacchaeus, de belastinginner, de tollenaar. Jesus says, today salvation has come to this house, for the Son of Man has come to seek and save that which was lost. Jezus zegt, vandaag is er heil gebeurd in dit huis, gekomen tot dit huis. Want de Zoon des Mensen is gekomen om te zoeken en te redden wat verloren was. To us, seek and save that which was lost does not sound very significant until you realize Jesus is quoting from Ezekiel 34. Misschien op het eerste gezicht klinkt het woord niet zo duidelijk, tenzij je realiseert dat Jezus inderdaad verwijst naar Ezekiel 34. And he's hinting that this is his role, and his divine role is to seek after and gather his lost sheep of Israel. En zijn hint is dus, zijn verwijzing is dat hij degene is die gekomen is om te zoeken en zalig te maken, de verloren schapen van het huis van Israël. Here's another very subtle reference to the same idea. In Luke 11:23. In Lucas 11, vers 23 is eenzelfde soort subtiele verwijzing.
It's when Jesus is rebuking some Pharisees who oppose him. He says, "He who does not gather with me scatters." Als Jezus verwijten maakt in de richting van sommige fariseeën die zich tegen hem verzetten, dan zegt hij wie met mij niet vergadert, verstrooit. The bad shepherds of Israel in Ezekiel were the ones who scattered, and God himself was the one who gathered. Dus de slechte herders van Israël, Ezekiel 34, waren degene die verstrooiden. En God zelf is de goede herder die bijeenbrengt, verzamelt. Okay, so each of these little lines would have told his listeners who he was claiming to be. En al deze regels hebben de luisteraars duidelijk verstaan wie Jezus van zichzelf zegt te zijn. I actually want to... This to me was the most powerful thing that I have learned so far from my learning about Jesus' Jewish context. Dat is eigenlijk wat ik tot nu toe als belangrijkste heb geleerd van Jezus in de Joodse context. My professors who thought that the New Testament was all written later and full of legends. Mijn professoren die dus zeiden dat het Nieuwe Testament veel later geschreven was en vol van legendes was. Had very little understanding of Jesus' very Jewish way of making powerful claims about his reality. Die hadden dus eigenlijk helemaal geen begrip van Jezus' claims en van de Joodse manier waarop Jezus bezig was. And so this has been my passion is to understand his Jewishness and his reality as the Messiah and the Son of God. Dus mijn passie is om dit te begrijpen, de Joodsheid van Jezus, en dat hij dus de Joodse Messias is, de Zoon van God. Okay, so as we end the evening, I want to remind you about what it means to be the disciples of a great rabbi. Ik wil je nog even herinneren aan wat het betekent om de discipelen van een belangrijke rabbi te zijn. But yet, a rabbi is far beyond any human rabbi, but the Son of God himself. Okay? Deze rabbi is veel meer dan een gewone menselijke rabbi, maar de Zoon van God zelf. Okay. Amen. Amen.